Het elektrisch huis. Voor kort heb ik een weekend bij een kennis gelogeerd, wiens naam ik hier maar liever niet zal noemen. Oh nee, niet dat er iets ook maar foutief was of verkeerd. Integendeel, mijn vriend heeft mij beslist geamuseerd. En ik zou niet anders durven dan hem roemen. Zijn huis was comfortabeler dan het duurste huis kan zijn. Hetgeen ik u ga bezingen in een soortement refrein. Elektrisch droogt de natte was, elektrisch is het fornuis. Alles gaat elektrisch bij hem thuis. Het water koken en het kachel stoken, zelfs het borden wassen en het piepers jassen. Het ramen zeemen en het stof afnemen, zelfs het bed afhalen en de koffie malen, tot het sluiten van de deuren toe in kluis. Je moest draaien aan een knoppie of drukken op een doppie. Jongen, wat een woning van een huis. Ik arriveerde netjes op de afgesproken tijd, ontdekte draden, schellenknop en schelde. Mijn vriend had mij waarschijnlijk met veel spanning al verbeid en mij een eigenaardig soort van welkom bereid, waardoor ik tot op het ruggenmerg ontstelde. De deur ging namelijk open en de stoep waarop ik stond schoof regelrecht naar binnen tot ik me binnenmuurs bevond. Ik stiet me aan een stopcontact en ik dacht, het is hier niet pluis. Alles gaat elektrisch bij hem thuis. Het voeten vegen in geval van regen, zelfs je jas ophangen, wie kan dat verlangen? Ik moest voortdurend schrikken, ik hoorde knopjes klikken. Plots verscheen mijn gastheer, ik dacht, nou heb ik geen last meer. Al met al maakte ik een reuzendom abuis. Want in plaats van eerst te groeten, zo het feitelijk had gemoeten, zei ik, zeg, wat heb jij toch een typisch huis. Die avond werd ons technisch heel veel lekkers geserveerd. Voor mij leek alles net of het een droom was. We praten over noppes dat foutief was of verkeerd. Opeens werd door een luide slag ons trommelvlies bezeerd. We dachten dat het de splits van een atoom was. Toen zaten we te kijken in het donker zonder licht. Mijn vriend drukte op de deurknop, maar ach, de deur bleef dicht. Toen kwam ik bij en ik zei verwoed, ik vind het maar een kruis. Alles gaat elektrisch bij je thuis. Het tafeldekken en het gordijn dicht trekken, zelfs het matten kloppen en het sokken stoppen. Maar kom op, vooruit zeg, toon me gauw een uitweg. Want als ik hier moet blijven, zal ik van kou verstijven. Want wat heb ik aan jouw elektrisch gasfornuis? En trouwens aan al je dure dingen, want nu de stoppen springen, zit ik hopeloos gevangen in je huis.